Nummer 103 gaan we door met nummer 104. Sarah van Dulven en Teun Kidloitsen. Fokkereigenaar DPH van Tilburg bij Kanaalburg. Dat ze uiteindelijk toch weg. Oh ja?
uw eerste premie melden. Dat is voor nummer 86. Boozem VW. Een kannen keer alwin. Fokkereigenaar Jannie van Wijnkoop uit Wolvenga. Ja, van harte welkom op de Fokdag hier in Wolvenga. Ik ben hier vandaag met mijn collega's Peter de Mulmeester, Jolanda Slootjes. Mijn naam is Manuel Gasteling. Ja, vanuit onze plek wensen wij alle deelnemers heel veel succes en vooral ook heel veel plezier vandaag. We zijn inmiddels begonnen met rubriek 6a, 3-jarige veulenboekmerries. Voor ons staat paardnummer 105. Het is een langgeleide merrie die goed in verhouding staat. Het zal wat opwaartser gebouwd kunnen zijn. Staat wel goed in het rastype, sprekend hoofd met een goede halsvorm. Verder wel een correcte bovenlijn. Kruis zouden we graag minder hellend zien. Het beenwerk zou wat meer kwaliteit uit kunnen stralen. Met name een bemerking op de correctheid van het voorbeen. In stap daar zien we wel veel ruimte. Achterbeen sluit goed aan. Maar in draf zouden we graag zien dat ze meer tot dragen komt. Maar met name kwaliteit beenwerk vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
Ja, jammer voor zo'n beetje. Goed. Hij doet het niet. Goed, gaan we verder met de uitslag van rubriek 6a. Voor ons staat nummer 103. Dat is een merrie die goed in verhouding staat. Die zou in zijn totaliteit iets meer rek in het lichaam kunnen hebben. Al voldoende sprekend is in het hoofd. De hals is verticaal en voldoende lengte daarin. Verder wel een correcte bovenlijn. Kruis heeft voldoende lengte, is ook wel correct gelegen. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen. De stap, daar zouden we graag zien dat ze het voorbeen wat verder naar voren zet. En iets meer buiging in het achterbeen heeft, zowel voldoende activiteit in de stap. In draf, daar zien we een goede buiging in het achterbeen. We zou in totaliteit wat meer in oprichting kunnen lopen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan staat voor ons nummer 109. Dat is een merrie die lang gelijnd is, die goed in het rastype staat. Heeft ook een sierlijke, goede belijning. Sprekend hoofd, een lange, goed gevormde hals die voldoende verticaal is. Correcte bovenlijn, het kruis, voldoende lengte, zou wat minder hellend kunnen zijn. Beenwerk zou iets meer kwaliteit kunnen stralen, maar wel royale hoeven en is verder correct gesteld. De stap is ruim, is krachtig en stapt ook heel makkelijk door het lichaam. In draf zien we voldoende souplesse. Het zou vandaag wat meer gedragenheid en oprichting kunnen tonen. Maar gezien zijn goede bouw en zijn goede rastype en ook zijn goede stap vandaag, wordt deze merrie opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een tweede premie. Dan hebben we nummer 104. Is een royaal gebouwde merrie die lang gelijnd is, voldoende sprekend in het hoofd. De hoofd-halsverbinding zou voor het mooi iets lichter kunnen. De hals voldoende lengte, ook wel voldoende gesteld. De merrie heeft een correcte bovenlijn. Het kruis heeft voldoende lengte, iets hellend. Beenwerk heeft goede kwaliteit, het is hard en droog. Het is ook fijn beenwerk.
In de stap zou het iets ruimer kunnen, zou iets meer overtuiging kunnen hebben. Het achterbeen zou wat meer aan kunnen sluiten. Maar in draf daarentegen heeft ze een krachtige draf en een goede gedragenheid laten zien. Met een goed gebruik van het achterbeen. Deze merrie opgenomen in het stamboek, ster met een tweede premie. En dan nummer 107. Ook een merrie die goed in het exterieur staat. Voor het mooie misschien iets langer voorbeen kunnen hebben. Al voldoende sprekend in het hoofd. Hoofd-halsverbinding kan misschien iets lichter, iets zwaar in de hals. Maar verder wel een goede halsrichting en lengte. Correcte bovenlijn. Kruis heeft goede lengte met een correcte ligging. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. Achterbeen zou iets minder sabelbenig kunnen zijn. De stap is ruim, het achterbeen sluit goed aan en toont ook voldoende lichaamsgebruik in de stap. In draf, dan komt ze goed tot dragen, ook goede buiging in het achterbeen, ook een krachtig achterbeengebruik. Deze merrie vandaag ook opgenomen in het stamboek en ster met een tweede premie. Ik denk een hele mooie uitslag, dus eigenaren gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, een hele mooie rubriek.
tactisch zo treden voor de beweging daarvan. Stap kan zich weer ruimte mogen maken, maar wel voldoende tak en voldoende door het lichaam. Draf maakt een hele houding en doet ook een licht voeten, weer opwaarts. Dus we doen balans, je bent achter de tak die weer in het lichaam mogen plaatsen, maar zo krijg je daar een tweede premie.
nummer 101. Ook is een nieuwe nummer hoog. En dat kan je natuurlijk zware hout. Net weten mogen. Ook een hele goede schouwbeweging erin. Dan kan je bijna verbinden. En dan kan je mensen daar iets helpen. Kan je voorbeeld in te mogen hebben. Kun je het nog niet uit de droom. Dit een beetje lichaamsgebruik. Dit een beetje wel ritme. Dus dan komt hij eigenlijk een beetje naar achteren. En ritme, de beweging. Dit een beetje de balans. En het lichaamsgebruik. Komt je weg in de tak in de bewegingen. Maar geen stap naar een derde. Ja, dan heeft u trek aan iets om te drinken. Wel een broodje en dan een koek. In de poldertent, de witte tent achter de geluidswagen is dat allemaal verkrijgbaar.
Goed, we zijn inmiddels gestart met rubriek 6b. In de baan hebben wij staan nummer 115. Dat is een merrie die iets opwaarts gebouwd kan zijn, iets sprekender in het hoofd, wel een voldoende lange hals die goed gesteld is, verder een correcte bovenlijn heeft, kruis voldoende lengte maar wat hellend. Voldoende kwaliteit in het beenwerk, ook wel correct gesteld. Zowel in stap als in draf, dan zien we toch dat hij wat takvaster kan zijn vandaag. Vandaar dat hij opgenomen wordt in de stamboek zonder premie. De stap moet een beetje lichaamsgebruik
komen weer Europese terug in de dracht. En dat deze dag weer complex laten zien meer door het lichaam bewegen. Dat is een beetje een hoog ritme. Met name om te bewegen staat hij vandaag in de derde been. Kom maar, 113, 810. Dan hebben we 144. 112 en 111.
Ja, en dan mag 111 zich hier even opstellen. Goed, zijn we aangekomen tot de uitslag van rubriek 6b. We hebben 6 paarden gekeurd, 115 opgenomen in het stamboek zonder premie. En deze paarden hebben we premiewaardig geacht. Te beginnen met 111. 111, een paard die voldoende in verhouding staat, zal wat opwaarts gebouwd kunnen zijn. Ook zou het hoofd iets sprekender kunnen. De hoofd-halsverbinding zouden graag iets lichter zien. Wel een voldoende halslengte en stand. De bovenlijn is, de rugvorm is sterk genoeg. De lendenaansluiting zou wat sterker kunnen. Wel een goede kruisligging met voldoende lengte. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen zou iets minder sabelbenig kunnen zijn. In de stap zou het voorbeen iets verder naar voren gezet kunnen worden. Het achterbeen zou iets meer kracht kunnen hebben, maar heeft wel een goede takt in de stap. In draf zien we een goed gebruik van het achterbeen. Zou daarin wel wat meer souplesse kunnen tonen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 112, ook een voldoende gelijnde merrie, die ook iets opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Wel een sprekend hoofd heeft, wel wat zwaar is in zijn onderhals, wel voldoende lengte in de hals die ook goed gesteld is, een correcte bovenlijn. Kruis voldoende lengte is wel wat hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, heeft ook voldoende royale hoeven. De stap is actief, ook voldoende krachtig in de stap met een goede takt. In de draf zouden we graag zien dat het achterbeen wat meer ondertreedt en die zou ook wat meer ruggebruik kunnen tonen in de draf. Verder wel een goed ritme. Vandaag opgenomen in het stamboek ook met een 3e premie. Dan voor ons nummer 144. Dat is een royaal ontwikkelde merrie die grootramig is met een positieve romprichting. Het hoofd zou iets sprekender kunnen, een zware hoofd-halsverbinding, maar wel een lange hals die verticaal gesteld is. En een schoft die goed doorloopt in de rug, ook wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis is ook goed gelegen met een goede lengte. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, is ook correct gesteld. De stap heeft al een goede takt, voldoende ruimte, zou iets meer krachtiger kunnen zijn in de stap. In de draf zien we een goed gebruik van het achterbeen, zou wel het voorbeen wat verder uit kunnen leggen, maar mede vanwege het zeer goede exterieur van deze merrie wordt deze ster verklaard met een 2e premie. Ja, dan hebben we 113 voor me staan. Dat is een merrie die in het eerste opzicht misschien iets meer jeugd kan uitstralen. Die wel voldoende lang gelijnd is en eigenlijk in onderdelen wel heel correct gebouwd is. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hals staat er ook goed op, voldoende verticaal. Verder een correcte bovenlijn heeft. Kruis voldoende lengte, iets hellend. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen, maar verder wel correct gesteld. In stap, daar zien we veel ruimte en het is ook krachtig in de stap. Het laat daarin ook een heel goed lichaamsgebruik zien. In draf, daar zien we een goede buiging van het achterbeen, zou wel wat meer in oprichting kunnen lopen. Alleen ja, wat in onderdeel is dit verder een correct gebouwd paard en die ook zeer goed stapte. Dus vandaar ook ster met een 2e premie. Ja, dan op kop in deze rubriek, nummer 110. Dat is een merrie die een hele goede rasuitstraling heeft, positieve romprichting heeft. Ook een hoogbenige merrie met een sprekend hoofd. De hals staat er goed op, verticaal, die ook voldoende lengte heeft. Verder wel een correcte bovenlijn heeft. Kruis heeft lengte, misschien een fractie hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, is ook correct gesteld. De stap, daar zien we voldoende ruimte met een goede takt. Zou iets krachtiger kunnen zijn, maar weer wel veel activiteit in de stap. In draf zien we een goed zweefmoment, ook een goed gebruik van het achterbeen. Verder een hele complete merrie met een goede presentatie vandaag. Die wordt ster verklaard met een 1e premie. Van harte. Ja, oh
hier een hele mooie groep 3-jarige vullenboekmanners die nu gepromoveerd zijn. Tweemaal een derde premie voor de nummers 112 en 111. Dan twee keer een tweede premie voor 113, 144 en de sterren. En op kop op plaats nummer 110, Zinnen van de Piekenstjelp, eigenaar Tjalling de Boer, het Sint-Johannes H. Een teunkeer Ulke. En die zien we dus vanmiddag in de kampioenskeuring weer terug. Ja, Tjalling zet ze maar in beweging.
kijken naar het plastic aan de zijkant van de baan. Marijn, graaf maar even een keer extra. Stap even een rondje en dan draven we nog maar een keer. Dank u wel.
Aan deze kant van de baan is het inmiddels helemaal droog. Aan de overkant ook neem ik aan zo de paraplu's dicht willen doen. Ja, hebben we gekeken naar de presentatie. 118 gaan we verder met 119. Sintje van Dulven, Oude Keetschalke, vakeigenaar DPH van Tilburg, Wijk en Aalburg. En dan kan ik u nog een eerste premie vullen melden bij de Merries. Dat is nummer 96, Keesje van der Waaldijk. En Teun Keesepke, fokkereigenaar Willem Houteman uit Ossen-Zuid. Deze van de volledige gaat wel dood. Die de rode kant in de achter toch wel gesteld. Ja, dit laat een beetje de lichaam vooruit, een beetje de ruimte. Ja, dan heb je dat niet mee gedaan. En voor de kracht maakt hij een heel mooie houding, een mooi houding op, mooi voorbeeld gedaan. Iemand is goed, dan kan je het achterbeen goed voor in de nek mogen brengen. En dan komt het vandaag een tweede. En dan willen we in baan 1 graag nog de heksvuilers nummer 85 en 93. We willen graag weten of die wel of niet komen.
En als mensen zijn die een vullen gekeur willen zien vandaag, dan wil ik u verzoeken om nu naar de nummer N. En daar willen dus nummer 90. Carlos. Als je het nu wil worden, dan nu naar
We zijn bezig met rubriek 6C. Voor ons staat 145. Dat is een merrie die al een positieve romprichting heeft, sprekend hoofd, een hals wat horizontaal, zo, en wel voldoende lengte. De bovenlijn is al wat strak, ook de verloop van de lenden zijn wat strak. Het kruis ligt er goed in, goed gepositioneerd, voldoende lengte. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Achterbeen zou wat minder zaalbenen kunnen zijn, dat is wel fijn. De stap zouden we graag wat meer ruimte zien. We zouden ook in de pas meer gelijkheid in het voorbeen willen zien. In draften zien we voldoende buiging in het achterbeen. We zouden graag wat meer souplesse willen zien. Daar houdt hij de rug toch wel wat vast. Vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Ja, en dan gaan we de hele groep weer terugzien. In de volgorde 119, 118. Voor stamboekopname. In deze rubriek hebben wij 7 paarden gekeurd, waarbij 145 opgenomen in het stamboek zonder premie. Dan gaan we beginnen met nummer 121. Nummer 121 is een voldoende gelijnde merrie, die wel een goede romprichting heeft, voldoende sprekend is in het hoofd. Hoofd-halsverbinding zouden we graag wat lichter willen zien, ook wat meer lengte in de hals zou niet meer staan. Verder wel een correcte bovenlijn heeft, ook een goede kruisligging met veel lengte erin. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. In de stap dan zouden we graag wat meer ruimte in het voorbeen zien. Terwijl voldoende krachtig. In draf dan blijft ze wat op de voorhand. Zouden we graag wat meer gedragenheid willen zien, ook wat meer lossigheid in de bovenlijn. Wat wel voldoende in het ritme. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan hebben we nummer 106. Dat is ook een voldoende langgelijnde merrie die iets opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals staat voldoende verticaal gesteld, zou wat meer lengte kunnen hebben. De bovenlijn die doet wat strak aan. Het kruis zou wat minder hellend kunnen. Wel voldoende lengte daarin. Het beenwerk heeft wel een goede kwaliteit. Is ook verder correct gesteld. In stap zouden we ook graag wat meer ruimte in het voorbeen zien. Het achterbeen zou ook wat meer door kunnen treden. In draf, ook daar zien we een achterbeen wat achter de massa blijft. Dus zou wat meer in oprichting kunnen lopen. Maar verder wel een correct gebouwde merrie. Vandaag ook stamboek met een 3e premie.
Dan hebben we nummer 120. Dat is een merrie die al een goed silhouet heeft. Staat ook voldoende in het rastype. Het hoofd zou daarentegen wel iets sprekender kunnen, maar wel een goede halsvorm die verticaal gesteld is. Correcte bovenlijn. Het kruis zou wat minder hellend kunnen zijn. Wel voldoende lengte. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De achterbenen zouden wat minder sabelbenig moeten zijn. De stap, ook hier zouden we graag wat meer ruimte in het voorbeen willen zien. Het heeft ook wat weinig schoudervrijheid daarin. Het achterbeen zou iets meer door kunnen treden. Dat is wel voldoende ritme. In draf dan zien we een voldoende zweefmoment. Ook daar zouden we graag zien dat ze het voorbeen wat verder kan uitleggen. Vandaag goed voor een stamboekopname met een derde premie. Dan hebben we nummer 117. Dat is een merrie die voldoende behang heeft. Het hoofd kan ietsje sprekender, doet iets lang aan. Wel voldoende lengte in de hals, iets aan de horizontale kant. Wat verder wel een voldoende bovenlijn heeft. Het kruis heeft voldoende lengte, is ook wel correct gelegen. Het beenwerk zal iets meer kwaliteit kunnen uitstralen, verder wel correct gesteld. In stap zou ik graag wat meer ruimte willen zien en wat meer buiging in het achterbeen. Zo was wel voldoende takmatig. In de draf daar zien we wel voldoende ruimte en buiging in het achterbeen. We zouden daar wat meer schakelend vermogen in kunnen laten zien. Vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we nummer 118. Dat is een merrie die al voldoende in verhouding staat. Ook al een correcte halsvorm heeft. Het hoofd zou iets sprekender kunnen. Wel een correcte bovenlijn, een goede kruisligging met een goede lengte daarin. Heeft goed en hard beenwerk, is ook correct gesteld. Zou iets minder onderstandig kunnen zijn. In stap daar, kan het voorbeen iets ruimer naar voren gezet worden, maar is wel voldoende krachtig in stap en toont ook een goede tact. In draf zien we voldoende buiging in het achterbeen. Zou misschien iets meer oprichting kunnen lopen, maar verder een goede presentatie. Mede door het correcte bouwen en het goede rastype vandaag ster met een tweede premie. Ja, dan op kop hebben we nummer 119. Ook een royale merrie die voldoende hoogbenig is. Toont ook veel frontopstand, voldoende sprekend in het hoofd. Met een lange hals die wel iets horizontaal is. De bovenlijn zouden we graag wel een fractie sterker zien, of voldoende kruislengte. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook wel royale hoeven. In stap dan zouden we graag wat meer ruimte in het voorbeen zien. Zou ook iets krachtiger kunnen zijn, maar het wel een goede tact en ook wel wat buiging in het achterbeen. In draf daar tonen ze een goede gedragenheid. Kon ook makkelijk schakelen erin met een goed zweefmoment. Deze merrie vandaag ook opgenomen in de stamboek ster met een tweede premie. Ja, eigenaren van harte. Viermaal een derde premie en tweemaal een ster met een tweede premie voor de nummer 118 en 119. Ja, hij is nog niet zo lang voorzitter, dus dat netjes aanhangen, dat duurt altijd even. Maar volgend jaar gaat het weer een stuk sneller. Pieter, zet hem maar in beweging.
was de presentatie van Chique Dame. Dan verder met nummer 124. Cindy van de Hulsthof, een Arend Geertjalle, fokkereigenaar J.J. van Weperen, Oosterwolde.
124 gaan we verder met nummer 126. Rooske van de Polen. Een mannetje ronde. Fokkereigenaar mevrouw Annema Hoekstra uit Hoornse Zwaag.
Ja, we zijn inmiddels gestart met rubriek 6D. Voor ons staat nummer 126. Dat is een merrie die een voldoende edel hoofd heeft. Een hals zou wat meer lengte kunnen hebben, wel voldoende verticaal. De merrie doet wat strak aan in de bovenlijn. Het kruis is erg hellend en zou ook wat meer lengte kunnen hebben. Het beenwerk zou meer kwaliteit uit kunnen stralen. En met name de stand van het achterbeen, dat zou het correcte kunnen zijn. De stap is wat kort en gehaast. In draf zouden we wat meer gedragen willen zien. Met name de bewegingsvorm en de correctheid beenwerk vandaag stamboek zonder premie. En dan komt nu op de jury toegestapt de nummer 127, Shadow. Shadow is een Timon Kepier, fokeigenaar Nestor Alexandru Dan uit Boekarest.
en even een mededeling voor de eigenaren van de veulens die een eerste premie gekregen hebben. Die mogen ook alle 3 terugkomen in de kampioensring. Dat zijn de nummers 86, 88 en 96. Staat hier opgesteld nummer 142, Sikke Hiske van de Squalene, de Menneke Maurus, fokkeneigenaar van ons Freulich uit Kimswijk.
viertal terug. In de volgorde van de 142, 123, 124, 127. Nog 127 deze kant op komen. Ja, dan zijn we weer aangekomen aan de uitslag van rubriek 6D. Voor mij staat nummer 126. Ja, sorry. Correctie, 127. Dat is een merrie die voldoende in verhouding staat, ook wel een sprekend hoofd heeft. Die hoofd-halsverbinding zou wat lichter kunnen, verder wel een goede halsvorm heeft. Wel een correcte bovenlijn. Het kruis heeft voldoende lengte, dat is wel hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Dan zou in het voorbeen wel iets correcter qua stand kunnen zijn. De stap, dan zou het voorbeen wat verder naar voren gezet moeten worden. Het achterbeen wat meer ondertreden. Het is ook wel wat kwetsbaar wat betreft de tak in de stap. In de draf zien we voldoende gebruik van het achterbeen. Er komt ook wel voldoende tot dragen. Wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Voor een hogere waardering zouden we wat een betere prestatie in stap willen zien. Dan hebben wij 124, dat is een langgelijnde merrie. Voor het mooie iets opwaarts gebouwd kan zijn. Wel een merrie die veel behang heeft, voldoende sprekend in het hoofd. De hals heeft lengte, al iets horizontaal. Voldoende sterk in de bovenlijn. Het kruis heeft wat lengte, is ook wel correct gelegen. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen zou wat minder sauerbenig kunnen zijn, wel voldoende royale hoeven. De stap is toch wel wat gehaast. Zou het voorbeen wat verder naar voren moeten zeggen, het achterbeen wat meer buigen, maar voldoende takmatig in de stap. In draf zien we een goede buiging van het achterbeen. Het komt ook wel tot dragen, maar zou dit wat beter vast moeten houden nog. Vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan voor ons nummer 123. Dat is een merrie die lang gelijnd is, veel rek in het lichaam heeft. Voor het mooie iets opwaartser kan zijn, maar een voldoende sprekend hoofd, iets zwaar over halsverbinding, maar een goede halsvorm. Correcte bovenlijn, een zeer goed gelegen kruis die ook veel lengte heeft. Beenwerk is hard en droog, verder ook goed gesteld. In stap zien we voldoende ruimte, het achterbeen sluit aan, ze voldoende krachtig in de stap. In de draf zou ze misschien iets meer gedragenheid kunnen tonen, maar toont wel voldoende buiging in het achterbeen. Vandaag opgenomen in het stamboek, ster met een tweede premie. En dan op kop nummer 142. Dat is ook al een royaal gebouwde merrie die hoogbenig is. Zou in het hoofd wat sprekender kunnen. Wel een voldoende lange hals die goed gesteld is. De bovenlijn is verder correct. Kruis zou wat minder hellend kunnen zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, voldoende royale hoeven. In stap daar zien we voldoende activiteit. Ook voldoende ruim en een goede takt in de stap. In draf toont ze een goed gebruik van het achterbeen. Kan ook wel goed tot dragen komen en makkelijk schakelen. Ook deze merrie vandaag ster verklaard met een tweede premie. Eigenaren weer van harte gefeliciteerd. Vier paarden terug in deze rubriek, waarvan 2 gepremieerd met de derde premie. En de 2 koppaarden een tweede premie ster. Eigenaren gefeliciteerd.
En opbeste de jury is nummer 128. Dat is Pia Tina BB. Mathies G. Alwin. Fokkerijvenaar J.D. Bos uit Leeuwarden. Dat was de prijslijst van 128. Verder 129. Rayleigh Gede. Teun in Norbert. Fokkerijvenaar Stal Jede Fledder uit Fledder.
Ja, inmiddels zijn we gestart met rubriek 6e. Voor ons staat nummer 130. Dat is een merrie die voldoende evenredig gebouwd is. Zou iets opwaarts gebouwd kunnen zijn. Voldoende sprekend is in het hoofd. Verder wel een goede halsvorm heeft, verticaal, die lang is. De rug is voldoende sterk. De lendenaansluiting zou wat sterker kunnen zijn. Het kruis zien we graag wat minder hellend. Beenwerk heeft wel voldoende kwaliteit. Het achterbeen is wel fractie rechtgesteld. De stap, daar zou ze meer ruimte in het voorbeen kunnen maken. En met name takvaster in de stap moeten zijn. In draf, daar zou ze wat meer tot dragen kunnen komen. Dan zien we graag wat meer souplesse, dus wat meer ruggebruik vandaag. Merrie wordt opgenomen in het stamboek zonder premie.
presentatie nummer 131. We hebben nog één merrie te gaan, dat is nummer 132, Riske van der Waaldijk. Marcus Ken Anders, fokkeneigenaar TFM Houterman uit Kemmel.
De conducteurs zitten in deze rubriek. Dat zijn de nummers in de volgorde 129, 128, 131, 132. Ja, dan mag nummer 132 deze kant op komen. Dan zijn we aangekomen tot de uitslag van rubriek 6e. Mijn boekje moet even meewerken. 5 paarden gekeurd. We hebben er in ieder geval 4 terug in de baan. Voor ons staat nummer 132. Is een voldoende langgeleide merrie die een goede romprichting heeft. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hals is goed gevormd, staat ook verticaal. De rug is voldoende sterk. De lendenaansluiting zouden we graag wat sterker willen zien. Het kruis is goed gelegen, zou iets meer lengte kunnen hebben. Verder wel hard en droog beenwerk. De achterbeen is ook wel correct gesteld.
Ja, in stap dan is het toch wel wat gehaast en zou het voorbeeld wat meer naar voren gezet kunnen worden. In draf dan zien we voldoende gebruik van het achterbeen. Het zou daar wel wat meer oprichting kunnen tonen. Dus met die wat opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we nummer 131. Voldoende evenredig gebouwde merrie. Het zou iets sprekender in het hoofd kunnen. De hals voldoende lengte. Er staat ook verticaal gesteld. De bovenlijn zouden we graag wat sterker willen zien. Het kruis zou ook wat minder hellend kunnen zijn. Wel een goede halsvorm overigens. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Achterbeen een fractie sabelbenig. En met name het voorbeen zouden we iets correcter gesteld willen zien. De stap zou iets ruimer kunnen. Wel voldoende takmatig. In draf, daar komt ze wel goed tot dragen. Heeft ze ook wel een goed gebruik van het achterbeen. Vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Aan nummer 128, een evenredig gebouwde merrie, die ook voldoende in drastype staat. De hoofd-halsverbinding zou iets lichter kunnen zijn, alhoewel een lange hals die verticaal gesteld is. Al een correcte bovenlijn, iets gedreven op de lendenen. Het kruis is goed gelegen, wel voldoende lengte daarin. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen, dat is verder wel correct gesteld. In stap, daar zien we veel ruimte, is ook actief. Er is een krachtig achterbeen gebruikt. Laat ook heel veel lossigheid zien in de bovenlijn in de stap. In het draf, daar zien we ook een goede ruimte in het voorbeen, goed gebruik van het achterbeen. Dat zou iets opmaten kunnen, maar het wel voldoende krachtig in de draf. Ook vandaag stamboek ster met een tweede premie. Ja, op kop in deze rubriek. Een merrie die hoogbenig is met een goede romprichting, vooral wat een moderne opdruk heeft. Het hoofdje is voldoende sprekend, de hals heeft lengte, ook wel correct gesteld. Correcte bovenlijn, het kruis zou ietsjes langer kunnen, het wel goed qua ligging. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, dus zal ze wel wat royalere hoeven kunnen hebben. In stap zien we voldoende ruimte, het is ook wel actief en takmatig. We zouden toch graag zien dat ze iets meer buiging toont in het achterbeen. Maar in draf heeft ze ook goede ruimte in het voorbeen, komt makkelijk tot dragen. Deze merrie ook vandaag ster met een tweede premie. Eigenaren van harte. Ja, in deze week ook dus 4 merries weer terug. 2 maal met een derde premie en de 2 koppaarden een tweede premie ster. Dames en heren, als voorzitter van de volksvereniging Het Friese Paard Wolbega vind ik het fijn dat jullie er allemaal zijn. Van harte welkom namens het bestuur. De 72e keuring vindt vandaag plaats, waar we gisteren al een mooie aanvang mee hebben gemaakt op het mooie terrein van Celebrity Stables. We hebben hier, en ik sta er middenin, een mooie zandbodem voor de paarden. En we hebben een ruime baan op het gras waar de veulens zijn gekeurd. We hopen dat de inzenders tevreden zijn. En gelukkig, er zijn veel paarden
die door een goed team van juryleden worden beoordeeld en geplaatst. Ook een woord van dank voor de sponsoren. Iedereen die bijdraagt om deze keuring mogelijk te maken, grote dank daarvoor. En dan de vrijwilligers. We hebben ze gelukkig groot in aantal. Voor allerhande werk op de keuring kunnen we niet zonder. Als er nu parkeerwachten zijn, ringmeesters, cateringhulp of terreinopbouw, we kunnen er niet zonder. We zijn jullie erg erkentelijk. Hulde voor jullie om belangeloos mee te helpen. Deze dag, we hebben ook weer, en de dames van de loterij zijn ongetwijfeld bij u langs geweest, maar we hebben er nog een paar die we nog wel zouden willen verkopen, een paar loten. We hebben zeer aantrekkelijke prijzen, echt prijzen die er tot toe doen. Zorg dat u een aantal loten koopt, kans op zo'n prijs en het helpt ons de keuring rond te zetten. Maar bovenal, op de keuring krijgt ieder paard een beoordeling hoe hij zich verhoudt tot het gewenste paard, zeg maar tot het fokdoel. Soms zal dit vreugde betekenen, soms ook een teleurstelling. Maar vergeet dan niet dat je met hetzelfde paard naar huis gaat dan waarmee je gekomen bent. Ik wens een ieder nog een plezierige en een nuttige voortzetting van deze keuring. Dank u wel. Ja, en natuurlijk ook hartelijk dank aan de voorzitter die deze week menige keer de buienradar heeft bekeken. Hij zegt, in de jaren dat ik boer was, keek ik er wel eens na. Maar nu zit ik wel 20 keer per dag op die buienradar te kijken, want hij was zo zenuwachtig dat het hier zo slecht weer zou zijn. Nou, hij heeft volgens mij ook op de knieën gelegen. Het is gelukt. We hebben een mooie dag hier en nog één rubriek te gaan en dat is de rubriek met de kroonmerries. En dan gaan we beginnen met nummer 136. Kom maar binnen. Nummer 136 is Friedrich en een ijzeren heer Marten. Fokker, Christina Manea Breaza, Judith Prahova. Eigenaar, Marijn Zwart en Mieke te Schuren uit Ureter.
foto's uit onze fokkerij. En deze is ook 7 jaar oud. Die staat dus voor. We willen toch ook graag de volgende droommerries deze kant op hebben. Nu onderweg naar de jury nummer 137, Elbrecht van de Herderzoeker. Johannes Gebeert, fokkereigenaar, Fokker Eole Helder uit Nijenwouden.
zult ze maar hebben. Hier komt nummer 134. Stalgenoot van Elderen van Herdenhoeven. Hier hebben we Bernau van Herdenhoeven. Ook Johannes Geers Hendert. Ook fokkereigenaar Fokker en Jildert Hendert bij Jouden. En dan is nu onderweg naar de jury nummer 135. De vrijwilliger is Femke van Hendriksien. En Alwin P. Deutschen, fokkereigenaar A. Akkerman uit Rotsterhout.
Dat was presentatie nummer 135. Nog één te gaan in deze rubriek. En dan is nu onderweg nummer 138. Vierboom, Bloem van de Jonger. En Epke, Keer Ilke, Fokker-eigenaar Jelly Veldman, Donkerbroek. En dan krijgen we deze mooie groep kroonwinners weer terug in de volgorde 135, 136, 137, 134, 138.
koploper. En de jury die er eruit zie ik, 138 mag ze hierop staan. Ja, zijn we begonnen met de laatste rubriek van vandaag, rubriek 10. Premiekeuring van kroonmerries. Altijd een mooie rubriek. En ik denk ook dat we hier weer een mooie collectie kroonmerries in de baan hebben. Te beginnen met nummer 138. Dat is een merrie die wel veel fronten heeft, ook voldoende evenredig gebouwd is. Een sprekend hoofd heeft, een goed gevormde hals. De rug is voldoende sterk, iets gedrevene lendenen. Het kruis zou iets minder hellend kunnen. Het beenwerk is wel wat gehoekt in het achterbeen, zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen. In de stap zouden we graag zien dat ze iets ruimer stapt en iets krachtiger, maar wel een goede presentatie, een draf liet zien. Vanwege de kwaliteit beenwerk vandaag geen aanwijzing voor het CK. Nou, nummer 134, dat is ook wel voldoende evenredig gebouwde merrie met een sprekend hoofd. De hals staat er voldoende verticaal op, heeft ook lengte. De hoofd-halsbinding mag misschien voor het mooi iets lichter. De bovenlijn is op zich voldoende sterk. Het kruis is goed qua lengte, iets hellend. Al een goede kwaliteit in het beenwerk, ook correct gesteld. De stap is ruim en actief, heeft ook veel lossigheid in de bovenlijn. In de draf daar zien we maakt ze veel houding en heeft een krachtig gebruik van het achterbeen. Ook deze merrie heeft een hele goede IBOP gelopen met een 9 en nog een keer een 9 op stap en draf. En ja, ze overtuigt ons voldoende vandaag voor een eerste premie en een aanwijzing voor het CK. Ja, dan nummer 137. Ook een merrie die veel fronten heeft, veel behangen heeft, sprekend hoofd. Iets minder zware hoofd-halsverbinding zou kunnen hebben, maar wel een hals met veel lengte die verticaal gesteld heeft. Ook een merrie die in zijn totaliteit veel statuur heeft, correcte bovenlijn, kruis, veel lengte erin, kwaliteit beenwerk is voldoende. De stap is actief en ruim, het achterbeen sluit daarbij ook goed aan. In draf daar zien we ook voldoende kracht in het achterbeen, draaft voldoende in balans vandaag voor een eerste premie en een uitnodiging voor het CK. Ook nummer 36, dat is ook een merrie die goed statuur heeft, die voldoende lang gelijnd is. Heeft ook veel behang, voldoende sprekend in het hoofd, een correcte bovenlijn, het kruis, voldoende lengte, misschien een fractie hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook voldoende royale hoeven eronder. De stap is ruim, het achterbeen sluit ook goed aan. We zien ook voldoende kracht in het achterbeen. De draf, ook hier goed gebruik van het achterbeen, komt makkelijk tot dragen vandaag. Ook goed voor een eerste premie en een uitnodiging. Ja, dan op kop op deze rubriek nummer 135. Met name heel opvallend is door een goede jeugduitstraling. Een merrie die lang gelijnd is, een sprekend hoofd. De hals staat er goed op, een correcte bovenlijn. Kruis heeft voldoende lengte, zal misschien wat minder hellend kunnen. Beenwerk heeft veel kwaliteit, het is ook fijn beenwerk, is correct gesteld. De stap, daar zien we veel ruimte, het achterbeen sluit goed aan. Het zal misschien iets krachtiger in het achterbeen kunnen, maar stapt wel goed door het lichaam. In de draf daar zien we goede ruimte in het voorbeen, veel buiging in het achterbeen, kan ook makkelijk schakelen. En daarmee verdient ze ook een eerste premie en een uitnodiging voor het CK. Eigenaren van harte. Ja, altijd een hele mooie rubriek, al die kroonmerries. Jammer dat de eenheid niet meegaat naar de centrale keuring, maar de eerste vier, alle vier een uitnodiging voor de CK. En daar gaan we deze prachtige merries allemaal weer terugzien. Ja, Challing, geef maar gas. Hoor je hier naar onder?
Ja, en dit was dan de laatste keuringsrubriek. We gaan om 1 uur beginnen met het middagprogramma. Maar wij zijn eerst een enorme volksgroep zullen gaan verwelkomen.
En wat voor een begin hebben we hier. Sinds jaren hebben we eindelijk weer eens een fokgroep. En wat voor een fokgroep. De fokgroep van de Arebo-hoeve. En de aanvoerster van het hele spul is Kunemaike van de Arebo-hoeve. Een 21-jarige stermerrie. Een jonge Nikle. En die heeft 3 sterrennakomelingen en is de grootmoeder van Jimte 533. Die loopt hier nog tussen. Wist je dat u hem kunt vinden? En de nakomeling die we nou ook willen vermelden, dat is Tekla van de Arebo-hoeve. Een 10-jarige stermerrie van Epke 474. Tekla heeft tot nu toe 5 nakomelingen, waar we zo op terugkomen. Wietske Kune van de Arebo-hoeve, ster 9 jaar oud. En de vader is Hedwig 481. Op de Fokdag in Limburg behaalde een enkele nakomeling van haar dit jaar een eerste premie. En bij de voorrijdagen van dit jaar liep de 3-jarige Romke van de Arebo-hoeve mee. Helaas niet doorverwezen naar het verlichtingonderzoek. Dan Zita van de Arebo-hoeve, ook een stermerrie van 6 jaar oud. De vader is Johannes 484. Die is hier vandaag niet aanwezig, want die woont 1200 kilometer verderop. Dan als nummer 4 hebben we Renske Kune van de Arebo-hoeve, een 3-jarige. En de vader is Ime 507. En dan gaan we nu terug naar de nakomelingen van Tekla. Met nummer 5 ziet u Hieke van de Arebo-hoeve, een 6-jarige sterrenmerrie. En de vader Johannes 484. Op de Fokdag in Limburg behaalde een enkele nakomeling van haar dit jaar een eerste premie en werd reserve jeugdkampioen. Met nummer 6, u had hem al gezien, Jimte 533. Geboren als Jurre van de Arebo-hoeve, 5 jaar oud. De vader is Ulbrand 502 en hij was kampioen hengschuilen op de centrale keuring. Dan hebben we, en die is niet aanwezig, Nienke van de Arebo-hoeve, een 4-jarige sterrenmerrie, vader Ulbrand 502. En die werd als enter jeugdkampioen bij het Friesland. En als laatste nummer 7, Tanja Tekelen van de Arebo-hoeve, 2 jaar. De vader is Ulbrand 502 en die stond gisteren in de rubriek op 1A en werd bekroond met een eerste premie. Dat was een heel verhaal. Het zijn nog hele mooie paarden. En we gaan geen ongelukken maken, dus we houden de hengst een beetje apart van de merrie. Ja, die verdient ook wel een plekje voor zichzelf. Zo'n mooie hengst qua statuur. We gaan hem straks ook nog in beweging zien. Maar het is mooi om te zien dat hier al deze merries opgesteld staan als naamkomelingen uit de 21-jarige sterrenmerrie Kunemaike van de Arebo-hoeve. Nu ben ik een beetje kwijt welke waar staat. Oh, die staat helemaal vooraan. Ik zou zeggen, die mag wel eens een stapje naar voren doen. Dat is toch de aanstichter van dit hele gebeuren. Je mag hem er wat meer ervoor zetten hoor. Want deze verdient het ereplaatsje. Zet hem maar een beetje die kant op. En zet hem er maar voor. Ja, zet hem daar maar neer. Want dan hebben we de nakomelingen van deze sterrenmerrie, 21 jaar oud, dames en heren. En dat zijn dan de nummers 2, 3 en 4, Tekla, Wietske Kune en Renske Kune. En dan een beetje verderop komen we tegen Hieke van de Arebo-hoeve met nummer 5. Nummer 6, Jimte. Nou, die gaat straks even te zorgen dat jullie allemaal van de vloer gaan. En als nummer 7 staat erop gesteld Tanja Tekelen
naar Rebenhoeven en gisteren beloond met een eerste premie. Ja, we gaan al die paarden nu in dezelfde volgorde even een stapje rond. Daarna gaan we eruit en dan gaan ze zich allemaal individueel presenteren. We zijn toch al iets uitgelopen, dat maakt ook niet uit. We nemen gewoon de tijd voor deze hele prachtige fokgroep. Eindelijk na jaren weer eens een keer aanwezig op de fokdag van onze fokvereniging. En daar gaan we aandacht aan besteden. In de hoop dat we ook volgende jaren misschien 2 of 3 extra groepen zullen mogen verwelkomen. Ja, Pieter, hou hem vast, hè. Het blijft het maar, jongen. Nicolas 309. Ja, en dan zitten we nog steeds in. Geef een aantal dagen en applaus mee. Goed, dat was Kundewijker. Gaan we verder krijgen we, als het goed is, Tekla van Arebu. Tekla, 10-jarige sterrenmerrie van Epke 474. We kunnen zien dat de goede paarden tellen de leeftijd niet. Ja, als het goed is krijgen we nu Wietske kunnen van de Rebenhoeven. De sterrenmerrie van 9 jaar, vader Hector 481. Krijgen we de nummer 4. Renske kunnen van de Rebenhoeven. Was vanmorgen helaas iets onregelmatig bij de presentatie in Harderwijk. Nou, wel dat er heeft gezien. 3 jaar
507. Nummer 5. Hieke van de Arebehoeven. De 6-jarige sterrenherrie. Vader Johannes 484. En dan laten we Jimte nog even staan. Dan krijgen we nu nummer 7. Tanja Tekela van de Arebehoeven, een 2-jarige Nelly van Ulberand 502. En die werd gisteren bekroond met een eerste premie. Ja, en dan gaat hij nu toch echt komen. Jimte 533, triple A. Gevolgd door de heer Arends. Inmiddels eigenaar de familie Okkema. Jimte heeft een stokmaat van 1,67, geboren in 2019. En de afstamming Ulbrand, Epke, Liekle, Dirk. Dit is het Medistaan 120, de 9e generatie, en het verwantschap van slechts 17,5%. Ja, zo'n paard is als kampioen geboren. De DNA-test, hij moet even doorlopen over het verhaal, is nog lang niet klaar. Hij is fosfactorvrij, dwerggroeivrij, waterhoofdvrij. Dus van alle kenmerken die we kunnen vaststellen, is die allemaal te vrijwaardig. We kunnen hem dus risicoloos gebruiken. En dan wat prestaties van Jimte. Hij was eerste geplaatst in zijn rubriek en door naar de kampioenskeuring op de Hengstenkeuring van 2024. Hij had de hoogste dagscore bij de IBOP van 82 punten en behaalde hiermee zijn triple A predicaat. Eerste plaats in zijn rubriek door naar de kampioenskeuring van de Hengstenkeuring 2023. Kampioen Hengstveulens Centrale Keuring 2019. Zo jong en al zo succesvol. Dit jaar wederom op de Hengstenkeuring op kop in zijn rubriek en door naar de kampioenskeuring. Hij onderscheidt zich door zijn stapelzoek. Nee, ik heb een rapport. Moet hem ophouden. Hij kan er heus nog wel een rondje mee. Oh, aag is moeilijk, kan niet meer. Maar het is een lang geleide jeugdigheid. Beschikt over een onvaartsoort oprichting. En hij is over een correct en goed bespierde gesloten bovenlijn en een lang kruis. Hij heeft heel veel lengte in de voorbeen en het is hard en droog. Jimte 533, die kan gebruikt worden om een positieve bijdrage te leveren aan een sterk fundament en een goede bovenlijn. Tevens kan hij zowel de tact als de ruimte in de stap verbeteren. Ook kan hij souplesse en uitstraling doorgeven. Nou, en dan komt de hele groep weer binnen. Ik had nog een heel verhaal, maar als Aag het niet bij kan houden, dan moet ik ook maar niet bij gaan houden.
Jan van Weteren, kom even deze kant op. Jan van Weteren. Kijk en geniet van zo'n mooie groep paarden. Jarenlang hebben we dat niet mogen zien op onze fokdag, maar dit jaar hebben we echt een top fokgroep. En dan zou ik zeggen van, stel ze maar even weer op, zoals je ze net ook neergezet hebt. En dan zullen we even de nodige versierselen gaan aanbrengen. Gaan we ook even hierheen komen. Arends natuurlijk. Kom even deze kant op. Want zonder jou hadden we dit ook niet gezien. De heer Arends bij het begin van deze volksgroep. En ik geef even het woord aan de voorzitter om dit speciale moment ook even toe te doen. Ja, deze 2 dagen kunnen we genieten van mooie paarden. We hebben met elkaar al heel veel gezien. En dat genieten dat duurt nog wat langer, maar toch een heel mooi intermezzo wat we nu hebben gehad met de volksgroep van de familie Arends. En wat is het dan mooi dat je een fokhengst, of dat een hengst gefokt door de familie Arends, dat die hier dan ook bij is, dat die zich fantastisch laat zien. En gedurende de presentatie van de paarden liep ik al even naar Arends toe, want ik denk dit is toch een dikke felicitatie waard. En ik ben ook blij dat hij met zijn crew hier in de ring staat. Want nou ja, zo'n fokgroep, iets wat je hebt opgebouwd, dat neemt veel tijd, veel inspanning en toewijding en een beetje geluk. Maar wat staan hier toch een beste paarden in de ring, mensen. En ik zou u willen vragen, ik ga dadelijk de moeder van de hengst Jimte, daar ga ik het lint even aanhangen. Maar ik vraag van u, en ik hoop dat de paarden dat kunnen uitstaan, een bescheiden applaus. Maar wel een heel gemeend applaus, want ik vind dit een super felicitatie waard.
krijgen. Ja, en dan gaan ze nu rustig de baan verlaten. Ik denk dat Jim de straks nog wel eventjes een rondje in tempo voorbij gaan komen. Ja, dat gaat helemaal lukken. En geef ze nog een applaus mee, dames en heren. De fokgroep van daar in Behoeven. Meneer Arends, dank voor deze inbreng. En graag tot volgend jaar met weer deze groep en misschien nog wat anders erbij. Een afstammeling van Dane, Reinder, Onne en Olof. Geboortejaar 2018, stokmaat 1,65. Fokker, familie de Vries uit Hiddelopen. De prestatie die we hier van op papier hebben staan is: hij was kampioen jonge heksen op heksenkeuring en algemeen kampioen heksenkeuring 2022. Een topper.
Reservekampioen jonge hengsten op de Hengstenkeuring 2023. Kampioen Hengstveulens CK 2023. Sportpredicaat is behaald. Het is een zeer luxe en modern kleine hengst. Met een prachtig front en beschikt over hart en eroverheen beenwerk. Opvallend is zijn leergierig en meewerkende karakter en hij toont dit in alle disciplines. Opvallend is dat goed en snelle geluid van zijn achterheen. Verder heeft 24 is afkomstig uit stam 15. En deze stam is bekend als sterke wezen sportlijn. Zij grootmoeder Witske van Hielpen is een prevalente model en sportleiding. En hij is een halfzus en een halfzus van IJzen 489. Hun moeder, Lieke van Hielpen, is een sterke referente prestatiemerrie. De eerste jaren gang Veulens laten een zeer positieve indruk achter. Velen ontvingen een eerste premie en meerdere werden kampioen op de Bokdagen. Het kampioenschap op de CK 2023 was goed voor, vertegenwoordigd door Veulens van Herre 524. En zo wist hij dan ook bij de Hengstveulens het kampioenschap op zijn naam te schrijven. Luxe en extra beweging dat het met Herre is met zijn, wat Herre meegeeft aan zijn nakomelingen. En Herre, dat we een rastype, model, karakter, instelling en snelheid en kracht in het achterbeen gebruiken en verbeteren binnen de fokkerij. Herre 524 is vrij van waterhoofd en wilde groei. Ja, en daar willen we allemaal zoveel mogelijk informatie van de hengsten gaan vertellen, maar ik kan het allemaal niet zo goed lezen op die kleine telefoontjes, dus dat gaat afgeven doen. Maar ik kan u vertellen, dit is Manno. Manno 541. Sterk gebouwde, sympathieke hengst met een stoer voorkomen. Een correct en hard beenwerk. Manno 541 valt op door zijn goede instelling, waarbij hij veel inzet en go heeft. Een hengst die elke dag voor je wil werken. Gedurende het centraal onderzoek liet Manno 541 een constante prestatie zien en hij beschikt over een krachtige stap met veel ruimte en tact. Gedragenheid in de draf en een mooie opwaartse galop. Manno 541 is een allround gebruikspaard met veel inzet. Manno is de eerste goedgekeurde zoon van de stamboekhengst Konger 478 en komt uit een predicaatrijke moederlijn met veel prevalent bloed. Zijn moeder is de prevalente stermerrie Noor F. van Andries en daarnaast is Manno interessant voor de bloedspreiding met een verwantschapspercentage van 17,7%. Manno 541 kan bouw, instelling en bewerkbaarheid goede stap toevoegen en ingezet worden vanwege zijn interessante bloedvoering. Achter, dankjewel dat je me gered hebt. Mijn ogen zijn niet zo goed als ik. Nou, en dan mogen de beide hengsten hier even naar het midden komen.
kunt u ook een dekking winnen van een van deze hengsten. En niet alleen van deze twee, maar van het hele assortiment wat er bij Kadijk op stal staat. En dat niet alleen van de Kadijk, maar ook bij de Mersken hebben we een prijs die daarbij verdiend wordt. Gratis dekking van het hele aanbod wat bij de familie Okkema en of bij de boer op stand. Ja, en ook hier even een mooi plaatje van. Dus één goed loodje en u kunt een van deze hengsten voor gebruiken om die weer achter te krijgen. En dat geldt ook voor stal de Mersken. De volgende ronde. De Willem erachteraan. Geef een applaus mee, dames en heren. Herre en Mano. Dat je al in meenemen, dan kun je weer goed thuiskomen vanmiddag. En dan wil ik toch nog even de hoofdsponsoren van dit jaar naar nu onder uw aandacht brengen. Dat is Ponnentransporten uit Katwijk. Konag aanhangers uit Nagelen. Van de Veer Stallenbouw uit Bolvera. Stal de Mersken uit Sint-Gerswoude. Stal van de Kadijk uit Sint-Johannes. En we hebben er nog meer. Rudolf de Jong Interieurbouw. Houthat Martin Robben Onderverkoop. De Lindenmakelaars. Die kent de baas daarvan niet. En de paardenkliniek Wolvenga. We lopen iets voor op het programma. We moeten even een beetje geduld hebben. En dan gaan we daarna direct over naar het solo-kampioenschap hengsten. Even een klein momentje geduld.
Op koploop nummer 10, Bo Uiterwieden, geboren 16 mei 2024. En Alver Peer Epke, fokkeneigenaar J. Gaal en P. Willeboer uit Van de PV. Die loopt niet op top, maar die loopt op de tweede plek. Dat is nummer 10. Op koploop nummer 86, Borum VW, geboren op 10 april 2024. De vader is Kanna 534, maar Alwin 469. Fokkeneigenaar Harry van Wijnkoop met Wolverga. En dan loopt er nou ook nog nummer 88, Bijzonder van de Arebehoeven. Die is geboren op 26 april 2024. En dat is een Jimte, fokkeneigenaar, de heer Arends uit Bijlen. En dan willen we straks graag op catalogus volgen even laten dragen, als dat kan. En dan gaan we gelijk een rondje draven. Nummer 10, Bo Uderwieden. Van 16 mei dit jaar. Alger Epke. Gefokt in eigendom van J. Gaal en P. Willeboer uit Van de PV. Dankjewel. Nummer 86. Nummer 86, Bozen, VW. 10 april dit jaar. Kanne Peer Alwin. Fokkeneigenaar Hannie van Wijnkoop uit Wolverga. En die denkt, ik heb dat gezien vanmorgen, ik ga daar de kant op. Maar het is toch de bedoeling dat we hier naartoe komen. Ja, en daar zijn we. Bijzonder van de Arebehoeven. Voor 26 april. Jimte Peer Allen. Fokkeneigenaar en Arends uit Bijlen. En dan mogen ze alle drie weer binnenkomen.
Ja, en de jury is al druk in overleg, hoor ik van, ja, dat is de beste, dat was daar beter. Ik weet wel welke het beste is, maar dat ga ik toch aan de jury vragen. En wie mag ik het nog geven? Johan van der Velde. Goedemiddag allemaal. Ik heb gisteren en vandaag mogen jureren met mijn collega Petra Smit en Esther Reen. We hebben een mooie collectie veulens voorbij zien komen en mogen beoordelen. We zien er hier 3 hengstveulens van. Gisteren hadden we eentje en vandaag hadden we er 2. En in principe zijn het eigenlijk allemaal al winnaars en bovengemiddeld gescoord. Allemaal eerste premies. Maar het is aan ons om hier een kampioen uit te zoeken. Nou, we hebben gewikt en gewogen, gekeken naar de kwaliteiten, de individuele kwaliteiten. En wij zijn van mening dat nummer 10 het meest aan het plaatje voldoet. Dus nummer 10 wordt kampioen vandaag. Nummer 10 is het meest compleet, luxe veulen, hoogbenig, stapt heel makkelijk en een mooie draf. Maakt een mooie houding, klimt er mooi in. En dan kan ik u meedelen dat nummer 10 niet alleen de beste hengstveulens is, maar dat gaan we wel eens verhuldigen. En dan willen we graag ook dat Frank Fokkers even deze kant op komt. De voorzitter van ons bestuur van het stadboek. En die mag ook altijd de honneurs waarnemen op dit soort dagen. En we zijn bijzonder verheugd dat hij dat wil doen. En dan mag dit veulen nog even blijven staan. Het gaat heus een hele ronde lopen, maar we hebben nog een extra prijs voor deze jonge heer. Het is namelijk het eerste premie hengstveulens uit een stamboekmerrie. En daarvoor hebben we een speciale prijs door het stamboek beschikbaar gesteld. En de heer Fokker zal proberen dat om te leggen. Ja, en Willem, zetten we de beweging een hele ronde. Het zal wel 1,5 ronde worden, ben ik bang, maar goed, die moet wel.
gokken met een stapelmerrie. Niet alleen de best gokken, de stapelmerrie, maar dan ook nog een kampioensveulen. Eigenaar van harte gefeliciteerd.
Tweede van het loopduin, nummer 35. Boomgreep van het Steenheim. Van 8 juli. En dan van Gosse in Marcus. Fokkeneigenaar H. Hops en mevrouw B. van de Veen, Lange Zwaar. En dan de derde loopduin, nummer 96, Keesje van de Waaldijk. We zullen van 16 maart dit jaar. En dat is een Teun keer Sipke. Fokkeneigenaar Willem Houterman of zijn zuid. En ik wil u als publiek vragen, als u een leeg bekertje heeft, gooi ze even naar op hart, want ze waaien alle kanten op met dit weer. En als we nummer 96 aan heeft gehad, dan gaan we starten met nummer 32, 1 rondje weer gelijk in de draai. Alleen. Nummer 32. 24 mei 2024. Van Gosse keer Duitsland. Fokkeneigenaar Rudolf de Jong uit Oudehoorn. Eigenwijs beestje, woorden erop. En dan verwachten we nu nummer 35. Hij was booggever van het Steenheim. Jong beestje van 8 juni. En dan gaat naar Gosse, en dan even kijken naar Marcus. Fokkeneigenaar H. Hops en mevrouw B. van de Veen, Lange Zwaar. Een mooi parlementair grafje. Heel leuk. En daar hebben we heen gegaan. Nummer 96. Keesje van de Waaldijk. Dat is voor op 16 maart. Een Teun keer Sipke. We gaan het de deze kant op zien.
Teunke Zipke, fokkereigenaar Willem Houteman uit Osterberg. Ja, en als je weer aangeleid is, dan komen we alle drie weer in stapsgebaan binnen. En daar zijn ze alle drie weer. Vossen, tweemaal Vossen en Rieke. En eenmaal een Teun. Er wordt nog even echt serieus naar gekeken. Dan gaan we jullie vragen of ze er bij de hut zijn. Ja, we hebben ook een collectie leuke merrieveulens mogen bestuderen gisteren en vandaag. En onder andere zitten hier de 3 merrieveulens terug. Alle 3 eerste premiewaardige veulens. De ene heeft hier een hele grote kwaliteit, de andere heeft daar weer een grote kwaliteit. Dus we hebben toch wel even moeten vergaderen van hey, waar vinden wij het meest complete veulen? En naar onze mening is nummer 35 de kampioen. Het veulentje is goed gebouwd, mooi front erop, lichtvoetig in de beweging. En ja, hebben we ook de presentatie van gisteren meegenomen. Dus eigenaardig gefeliciteerd. Johan, bedankt. Nummer 35. Volgeven van de Schierenheim. Ik denk dat we vanavond nog maar op de borrel moeten bij Wendy. De jong veulen nog van 8 juni. Gosje, Kim Marcus.
En de fokkereigenaar H. Hokst en mevrouw Wendy van der Veen uit Langerzwaag.
Jerry vindt het spannend. Is dat nummer 39. Victoria Cordes de Mendoza. Geboren 18 mei 2022. Auwert Geersapen. Fokker J. Cordes uit Weert. Eigenaar Hannie van Wijnkoop uit Wolvenga. Ja, en dan gaan we een hele ronde in draf. Mooi, zijn we al aangekomen aan het jeugdkampioenschap. Ja, we hebben vandaag één paard in de baan, nummer 39. Ik denk een Twente die hoogbenig is, die ook een modern gebouwd is. Staat goed in het exterieur. Laat een functionele stappen eraf zien, kan goed op eigen benen lopen. Dus wij denken een heel mooi compleet enter en ja, een verdiende jeugdkampioen vandaag. Van harte. Ja, en dan de eigenaar graag even deze kant op. Want ik kan wel al lezen, maar dit is echt een waardig jeugdkampioen. Ja, even opstellen voor de foto. Hannie er ook even bij. En de dochter ook natuurlijk. Ja, en de foto is gelukt. Ja, deze zien we straks ook terug in het algemeen kampioenschap. En een volle ronde. Geef een applaus mee. Victoria Cordes de Mendoza. De oude Geersapen. Fokker J. Cordes uit weer. Eigenaar Hannie van Wijnkoop uit Wolvenga. En dan gaan we gelijk door met het kampioenschap van de 3-jarigen. En bij de
ook 1 merrie terugzien. Er waren wel meer deze premies, maar ja, je moet lid zijn van de fokvereniging, wil je hier dit kampioenschap mee mogen doen. Je moet die Jalling al omhoog komen. Jalling, je mag hem ook even hier in het midden opstellen. Nummer 110, Zinne van de Pietersjelf. Geboren 30 maart 2021. De Tun in Ulke, Fokker A. Bouma Boendeslaan, eigenaar Tjallingeboer Sint Johanneshaag. En zet hem maar in beweging. Een stap naar de hoek, dan een volle ronde indraf. Weer een mooie scherp achterbeen. Gelijk ga ik het even jullie weer commentaar over. Ik ga nog van die laten benen. Ja, en dan denk ik, dan mag je deze kant op komen. Ja, we zijn al aangekomen aan het kampioenschap voor driejarigen. We hebben vanochtend met veel plezier een goede groep driejarigen. Merries gekeurd. Ja, dit paard stond bij ons vanochtend op kop en ik denk dat ze nu ook wel laat zien waarom. Het is een merrie met veel statuur, die ook veel jeugd uitstraalt, verder heel correct gebouwd is. Dus dan net ook weer een vlotte en actieve stap laat zien. Een draf met een goed achterbeengebruik, waarbij ze ook het achterbeen goed buigt. Ik denk een verdiende kampioen, driejarige merries vandaag. Van harte gefeliciteerd, eigenaren. Kampioen driejarige merries, Zinne van de Pietersjelf.
van 30 maart 2021. Teun 505 keer Ulke 338. Fokker A. Bauma Boelenslaan. Eigenaar, en dat is Jalling de Hoer gezin natuurlijk, Jalling de Hoer uit Sint-Johannesstad. De prijs aangeboden, een hele mooie statiedeken door Van der Veer uit Wolverga. Jalling, een hele ronde, hè. Zet hem maar in beweging. En een applaus voor de nummer 110, Senne van de Piekenstjellen.
Bij de ingang van de ring wachten we nog op nummer 74, Olivia van der Egberdienhoeven. Ik kan nog even omroepen nummer 74. We wachten nog even 1 minuutje. En dan moet hier toch even bij de race zijn. En 135 en 136. Ook hier weer 1 rondje in de stap. Daarna al de baan uit en iedereen. En uit deze groep kiezen we straks een kampioen en een reservekampioen. Ja, maar dan zetten we hier maar even bij de jury neer. Nummer 52, Nabin van Sineda. Geboren op 21 juni 2020 in Tjebbe Tjalla. Fokker-eigenaar AS Oosterbaan uit Opeinde.
van Chineda. Kevin Malchal. Nou, verder met nummer 66. Ja, er staat hier opgesteld nummer 66, Gesina van Oosterburg, geboren 20 maart 2018, en Alwin Keweert, fokkereigenaar Adehoek, Draagster Compagnie. Van Oosterburg, Alwin Keerbeer. Dankjewel. We gaan nu binnenkomen met nummer 72. Ja, staat opgesteld nummer 72. Marin T. van de Bokkelaan. Geboren op 6 mei 2020. Onder Keerbeert. Fokker-eigenaar R.N.J. Tjeertsma de Rote Ham. Marin T. van de Bokkelaan en de Onder Keerbeert. Ja, dan gaan we verder met nummer 74. Nummer 74, Olivia van de Bedienerhoeve. Geboren op 26 mei 2020.
en Teun Geerdries. Fokker J.E. en S. Bouwman Wind, eigenaar Suzanne Wind, Nijenveen. Even kijken, mooi kalm aan. Kalm aan, kalm aan. Kalm aan, net uitvallen. Olivia van Egberdienhoven, Teun Geerdries. Nummer 35, Femke van Hendriksien, Kroon dubbel A, geboren 20 april 2017, en Alwin Keerdoitsen, fokker-eigenaar H. Akkerman Rots Verhouden. Femke van Hendriksien, Alwin Mal Duitser. En dan hebben we nog 1 te gaan in deze rubriek. Friedrich M. Kroon dubbel A, geboren 29 april 2017. IJse Keermarken. Fokker Christina Manea Breaza Judith Rahova. Eigenaar Marij Zwart en Mieke te Schuren uit Utrecht.
En dan mogen ze allemaal weer binnenkomen. Nummer 52, Mabien van Sineda. De Tjebbeke Tjalle. Nummer 66, Gesina van Oosterburg. En Aldin Geweert. Nummer 72, Marin T. van de Bovenlanden. Onder Geweert. 74, Olivia van der Egberdinenhoeven. Teun Keerdries. Nummer 135, Femke van Hendriksien, Alwin Geerdoortsen. En nummer 136, Pieperik M. De IJzerkeer Marten. Ja, dan zijn we aangekomen tot het kampioenschap 4 jaar en oudere merries. Ja, in tegenstelling tot de eerste 2 rubrieken hebben we nu 6 paarden in de baan. En het klinkt altijd als een cliché, maar deze paarden liggen bij ons erg dicht bij elkaar. We lopen ze heel eventjes langs. Nummer 52, een jeugdige merrie die correct gebouwd is, die goed in het rassentype staat. Hij draaft houding, laat ook nu ook weer een krachtig achterbeen zien. Nummer 66, ook een langgelijnde merrie met een correct fundament. Met name nu overtuigend in een krachtige stap met veel ruimte. En liet ook een nette presentatie in draf zien. Nummer 72, ook een correct gebouwde merrie met een correcte bovenlijn, sterke bovenlijn. Nu ook weer een correcte stap laat zien. Draaft met een ruim voorbeen en gebruik van het achterbeen. Dan hebben we nummer 74. Een rassige merrie die lang gelijnd is, draaft met heel veel balans, liet ook weer een krachtig achterbeen zien zojuist. 135, een jeugdige merrie, met veel statuur, zeer correct gebouwd, draaft goed op eigen benen en laat ook veel ruimte in het voorbeen zien. Dan hebben we nog 136, een royaal gebouwde merrie die ook goed in het rastype staat en ook weer een stap en inderdaad een functionele prestatie liet zien. Ja, dan is het eigenlijk jammer dat we alleen maar een reserve en een kampioen kunnen aanwijzen, want we hebben best wel een hele mooie kwaliteit in de baan, denk ik. Te beginnen met het reservekampioenschap. Voor ons een heel mooi compleet paard met veel jeugduitstraling. Voor ons is geworden de kroonmerrie nummer 135, reservekampioen oudere merries. Ja, en dan kan er maar 1 kampioen zijn. En zoals gezegd, het ligt dicht bij elkaar, maar we kiezen voor ons, voor een merrie die veel jeugduitstraling heeft, die goed in het rastype staat. Ook in beweging een hele goede presentatie liet zien vandaag. Wij kiezen als kampioen nummer 52. Eigenaren allemaal van harte gefeliciteerd met deze mooie collectie paarden. Ja, dankjewel Manuel.
Kampioen nummer 52, Nabin van Chineda. De Tjebbe Keertjalle, gokkeneigenaar AS Oosterbaan. En ik wil graag aan deze kant op te komen. En de reservekampioen nummer 135. En dat is Femke van Hendriksien. En dat is de Alwinke Duitsen van H. Akkerman uit Rotsterhouwen. De prijs in deze rubriek wordt uitgereikt door onze wethouder, de heer Hoen. We zijn heel verheugd dat de gemeente Zellenberg hier ook in deze sportaccommodatie aanwezig is om dit te gaan doen. Ja, genoeg voeding, maar opvoeding hangen. En de kampioen nummer 52. Ja, kampioen nog even op een foto. Samen met onze wethouder, de heer Hoen. Een hele mooie kampioen nummer 52, Nabin van Chineda. De Tjebbe Keertjalle van Anke Oosterbaan uit Opeinde. En de reservekampioen Femke van Hendriksien, kroondubbel A, de Alwinke Duitsen van H. Akkerman uit Rotsterhouwen. Altijd weer de verrassing waar ze heen gaan. Geef ze dat nou mee. Nummer 52 en 135. Ja, en dan hebben we nog één kampioenschap te gaan. Het uiteindelijke kampioenschap waar het allemaal om gaat op deze dag. Het algemeen kampioenschap.
En daarvoor krijgen we in de baan nummer 39, de Twentermerrie. Nummer 52, de kampioen van de 4 jaar en oudere merries. De nummer 110, kampioen van de 3-jarige merries. En de nummer 135, de reservekampioen van de 4 jaar en oudere merries. Nummer 39, de hele mooie Twentermerrie, Victoria Cordes de Mendoza. De oude kisapen van Hannie van Wijnkoop en Wolverga. En dan loopt daar de nummer 110, kampioen 3-jarige merries. Zinnen van de Piekenskjelp, de Teunker Ulke van Tjallik de Boer uit Sint-Johannesstad. Gevolgd door nummer 52, Mabien van Sineda. De Tjemmekitjalle van Ankelhoefdebaan uit het Opeinde. En achteraan loopt dan nog nummer 135, Femke van Hendriksien. En Alwin Kedoitsen van Akkerman uit Roodsterhouwen. En daar gaat ze inmiddels de nummer 39, Twenterkampioen. Geef ze een applaus mee als dat goed komt. Dan maken ze zich nog mooier. De kampioen van de 3-jarige merries. Nummer 110. In de Piekenskjelp. De Teunker Ulke van Tjallik de Boer uit Sint-Johannesstad. Dan krijgen we de kampioen 4 jaar en oudere merries. De nummer 52, Mabien van Sineda. De Tjebbe Keertjalle van Anke Oosterbaan uit Opeinde. En dan krijgen we nog de nummer 135. De kampioen van de 4 jaar en oudere merries. Femke van Hendriksien, kroondubbel 8. En Alwin Keerdoitsen van H. Akkerman uit Roodsterhouwen.
En dan maakt de jury het uitzoeken. En dan komt u maar weer binnen. Op kop de Twentemerrie. Vervolgens door kampioen 3-jarige. En kampioen en de kampioen van de 4-jarige en oude merrie. En ze zijn er al uit. Maar nu nog Hesseling zal het verlossende woord geven. Maar dan aan jou. Ja, dankjewel. Ja, dan zijn we al aangekomen aan het algeheel kampioenschap. Ja, allereerst als we de paarden hier zo zien staan, dan valt het wel op dat we toch wel mooie moderne paarden hebben staan die allemaal jeugd uitstralen. Ook allemaal langgelijnde paarden zijn. En ook van jong tot oud, dus dat is op zich wel een mooie uniforme collectie paarden. Ja, dan hebben we ze natuurlijk allemaal al uitgebreid besproken. En ja, we hebben alle presentaties even bij elkaar opgeteld, individueel en net nu ook weer in de groep. Ja, dan beginnen we met het reservekampioenschap. Voor ons een heel correct gebouwd paard die heel goed stapt, die veel statuur heeft en voor ons een waardige reservekampioen. Wordt vandaag de Kroonmerrie 135. Ja, en dan de kampioen. Ja, we hebben een mooie jeugdige paarden staan, zoals net gezegd. Maar er zit er eentje bij die voor ons continu goed gepresteerd heeft, die het achterbeen er goed bij heeft, veel vouw in het achterbeen heeft, continu goed in balans blijft lopen en ons eigenlijk ook niet heeft laten zitten vandaag qua beweging. Ja, en dat is voor ons toch vandaag nummer 52. Dus algeheel kampioen nummer 52. Van harte allemaal. Algemeen kampioen van de Fokda 2024, nummer 52, Mabin van Sineda. De merrie geboren op 21 juni 2020. De Tjeppe Kitjalle, fokkereigenaar aan de Oosterbaan op Einde. Komt bij UPA. En de reservekampioen, ook een heel mooi paard. Femke van Hendriksheem, kroondubbel A. De merrie geboren op 20 april 2017, de Alwin Keer Deutschen. Fokkereigenaar H. Akkerman, Rotster, Houlen. Eigenaardig gefeliciteerd. En de prijzen worden uitgereikt door Frank Fokkers, de voorzitter van ons stamboek. En dan krijgen we altijd weer dat bord. Ik zou zeggen, Frank, doe er voorzichtig mee. Hij is breekbaar. Stevig met 2 handen vasthouden. Niet struikelen. De felicitaties voor de eigenaren.
niet alles in één keer opdrinken. Ja, dan willen we van deze plaats alvast de jury bedanken voor het vele werk dat ze hier hebben gedaan. Ze hebben een hele mooie selectie paarden gemaakt. En ik denk dat we er met z'n allen van genoten hebben. Ik zou zeggen, geef de jury nog even een applaus mee. Ze moeten al hun dagen erop opbrengen. Heren, bedankt. En dan ga ik eens kijken of het onderhand tijd is voor het volkslied. En de laatste foto's worden nog even gemaakt. Dan zie ik dat de heer De Ruiter inmiddels ook het volkslied klaar heeft staan. Dan wil ik u allen verzoeken te gaan staan en dan wordt het volkslied. Dank u wel. En dan denk ik dat het zo langzamerhand tijd is voor een daverende ereronde met onze kampioen en onze reservekampioen. We laten de eerste kampioen een stukje gaan en daarna de reservekampioen erachteraan. Ik zou zeggen, Marijn, als ze een beetje onder de draad door zijn. Ja maar Marijn. Ja, en dan gaan we achteraan onze reservekampioen. Dames en heren, dat was de Fokdag 2024. U was een geweldig publiek. Ik wens u allen wel thuis. En tot ziens op de Fokdag van 2025.